Welkom bij Deze Wieken. Een nieuw programma met de leukste, aardigste en nieuwsgierigste reportages van Omroep Friesland van de Oude Wieken. En dit zijn de onderwerpen Joet. Tragederen bij ongeluk in Dongsilo, Makkingier. Epke Zonderland maakt het zien rentree. Noordpoolorkest met Iris Kroes. Dit en meer in Deze Wieken. Drie maanden ben je omkomen bij een slim bedrijfsongeval in Makkingier. De drie rekken vers in een Dongsilo. Een vierde slachtoffer is in kritieke tast van opbracht naar het UMCG in Greens. Bij het boerenbedrijf aan de Boeterfield waar in Makkingier stiet nog altijd verslagjouwer Harm Wijstra. Harm, is er al wat meer duidelijk geworden over hoe dit allereer gebeuren kan? Hè? Nou ja, eigenlijk is er maar één ding duidelijk. Dat er een drama hem het afspelen had hier bij de maatschap Lemmen. De zoon wie mijn aantal leenwerkers ondergong bij de silo. Ja, daar wien ze aan het skiermeisje. Dat zoen ze wel dien haar mij een gasmasker op, is het verhaal hier. Alleen dat krijgen wij net bevestigen. De politie die had de hele dag onderzoek dien. Het forensisch onderzoek is nou is hier achter op het hiem wel al rond. Maar de komende dagen zal er verder onderzoek naar dien worden. Laten we jaren naar Paul Heidanus van de politie. Nou, we zijn bezig met het onderzoek. Dat is alles bepalend voor hoe het gegaan is. Eén ding staat vast. Er waren 2 mannen bezig met schoonmaakwerkzaamheden in de mestsilo. En dat is wat ik op dit moment erover kwijt kan. En al het andere komt voor later. De identiteit van de 3 slachtoffers en de persoon die weg is geraakt naar het ziekenhuis, is die bekend? Nou, een 42-jarige man uit Nijland, een 29-jarige man uit Jouren, een 26-jarige man hier uit Makkinga, dat is de zoon van de eigenaar. En een man uit Veenhuizen, dat is de zwaargewonde man, die is naar het ziekenhuis gebracht. Wat is zijn toestand? Kritiek, ernstig. Dus we moeten afwachten hoe zich dat gaat ontwikkelen. Nou hebben wij visueel kunnen waarnemen dat er een groot gat in de silo is geprobeerd te maken. Dat heeft, begreep ik, de vader nog geprobeerd. Die heeft geprobeerd om met zijn tractor een gat te maken om de mannen uit hun benarde positie te bevrijden. Dat is hem helaas niet gelukt. De brandweer heeft wel een gat kunnen maken in de silo. En door dat gat hebben we de 4 mannen naar buiten kunnen krijgen. 3 man helaas overleden en de 4e kritiek naar het ziekenhuis. Nou, was dit een mestsilo? Stond er nog veel mest in? Eigenlijk maar een heel klein laagje mest, dus dat is niet een hele grote factor geweest. Die factor kun je uitsluiten bij de doodsoorzaak. Nou, niet helemaal. We moeten natuurlijk wel kijken van is er gasvorming in die mestsilo ontstaan wat een oorzaak kan zijn geweest waarom de mannen onwel zijn geworden. Dat is onderdeel van het onderzoek. Daar ga ik niet op speculeren, maar dat nemen we wel mee. Het Nijs is zelfs het onkom in Makkingier en omstreken. Harm, de hiest vanmiddag burgemeester Harry Oosterman van de Eerste Stellingwerf bij de Kamer. Wat zei die daarover? Ja, men is verslijn, schokt. Het beeld van de trekker die bij die silo stiert. De heid die het nog bezocht had zijn zoon uit die silo te helien. Ja, dat rekkert je, dat docht je diep zeer. En jeder vanmiddag spruts ik dus mij Oosterman. Laten we zien wat hij ervan zei, want hij wie als een van de eerste hier ter plekke bij de ramp. Nou, ik kreeg vanmorgen rond Alvoeren de melding dat er wat gebeurt weer. Ik ben hier vlak in de buurt vanuit Heerenveen richting Oosterwolde. Ik ben hier onmiddellijk heen gegaan. We hadden toen al een hele hoop hulpdiensten en de berichten waren net goed op dat moment al. 4 mensen in de mestsilo en even later werd wel duidelijk dat het zeer ernstig was. Nou blijkt dus dat er 3 mensen overleden binnen en 1 is weer gewond afgevoerd. Het is een schok voor onze meerskip hier in Oost-Stellingwerf. 3 mensen die. Wij willen, de meesten condoleren met dit verlies. En we moeten met z'n allen dit verlies verwerken, want het is buitengewoon triest dat op deze dag 3 mensen op deze wijze hun leven verliezen. Want hier ben ik bij de meesten familie Thuisvest. Ja, die ben natuurlijk verslijnd. Ja, die ben verslijnd neem ik gewoon. Ja, die ben op zelf rustig, maar heel erg verdrietig. Dat is zeer emotioneel. Ze kunnen nog net goed beseffen en ze weten eigenlijk net goed wat ze doen op dit moment. En ik wil wel de oproep om die mensen, ik kan de pers, om de mensen voorlopig even met rust te laten, want ze zitten er echt helemaal doorheen. Had je even deze meerskip beschrijven moeten? Wat kan deze meerskip voor deze mensen betekenen? Wat zit krijgt in deze meerskip? Ja, absoluut. Ik ga wel even met de dominee praten, ze pas. Die is al op visite geweest. Ik denk dat, wat ik zeg op dit moment, is dat de omjouwing de meesten stiepje wil. En daar heb ik ook al vertrouwen dat het goed komt. Maar het hakt er heel diep in deze meerskip. Net alleen in het dorp,
Maar ik in de agrarische mierskip hier in Oost-Stellingen van de meesten die het betreft, die zijn bij een hoop boeren bekend. Harm, in Mackingeer, er is een speciale bijeenkomst van de inwoners van het dorp. Wat ziet er te gebeuren? Nou, er zijn vanmiddag 300 brieven verspreid hier in Mackingeer. En daar staat in dat de mensen al je uitnodigen binnen om in het trefpunt in, dat is het dorpshuis hier in Mackingeer, om te komen. Voor een bijeenkomst die ongeveer een uur door is. Daarin we ze bijpraat door instanties als brandwacht en de politie. Ook de gemeente is erbij, maar er zal ook nadrukkelijk slachtofferhulp aanwezig te wezen. Want dat is eigenlijk het doel van die jongen. Op verhaal komen en het verdriet delen. Voorbijgangers hebben van de morgen bij zwemplak Oelesprong onder het Zoekenmaar bij Sint-Niek een verbaand lichaam vonden. De politie gaat uit van een misdrijf. Het is nog net duidelijk of het om een man of een vrouw gaat. Omdat het lichaam in de brandstutsen is de persoon dreig te identificeren. De politie is met meer dan 30 agenten en forensisch rechercheurs dwaande met een grootschalig onderzoek. Daarvoor is het hele recreatiegebied de Oelesprong en de Tjoekemaar afsletten. Vanmorgen na 8 vonden voorbijgangers het derde lichaam op het parkeerplak bij het zwemplak. De politie weet nog niet waar de persoon is. Daar richt het onderzoek zich natuurlijk in eerste instantie op. Wij willen natuurlijk heel graag weten waar deze persoon is. Hoe kan het dat je hem dan net weet of het om een man of een vrouw gaat? Is het lichaam dan sabotatakelen? Nou, daar had het inderdaad wel maar te krijgen, ja. Vanmiddag had de politie bij Sint-Niek een digitale tekstkaradel zet. Met de oproep ontzoeken om haar te melden. Het is voor het eerst in Noord-Nederland dat ze dat doggen. Het recreatiegebied onder de A6 is een carpoolplak, maar staat ook bekend als moetingsplak voor homo's, dat vaak oorlijst is. Het gebied blijft de hele dag afsletten. Met name een sporenonderzoek, dat kan natuurlijk maar één keer doen. Dus daar nemen we echt onze tijd voor, minutieus. Nou ja, dat kan de betekenen dat dus de hele dag de Oelesprong afsluiten wordt. En het is nou vanzelfs nog droeg. Het is nou nog druk, komt slecht waar aan, maar de meeste van onze forensische opsporing had tinten bij zich. En die ben ik al opzetten, dus als het terrein valt, dan gaan we ervan uit dat de sporen die wij ondertroffen hadden, dat we die veilig gesteld hebben. De politie te wetter is inzetten om mensen te houden die het van het wetter het strandje opwollen. Een helikopter had foto's uit de lucht bij maken. Nevens de politie had het misdrijf vannacht plakvoen. Robert Veenstra stapt per direct op bij Sportclub Heerenveen. In goed onderling met het stiftingsbestuur en de Raad van Commissarissen het Veenstra besletten mogelijke oplossingen voor de aanhoudende onrust binnen de club niet in de weg te willen staan. Zo staat in de verklaring. De directievoorzitter heeft haar strijd hier bij de voetbalclub Wurksum West. Robert Veenstra wordt presenteren op 26 mei 2010 als nieuwe voorzitter van Sportclub Heerenveen. De oud-bestuursvoorzitter van Hegesqualle Stenden krijgt de drege taak om van Heerenveen weer een zoene club te maken. De selectie wordt uitinnen en er komt een reorganisatie onder het personeel. Het had succes, want Heerenveen komt weer te lonen in de zoene categorie van het voetbalboen de KNVB. Maar in de tussentijd rommelt er van alles. Eerst is het personeel dat aan bod is. Omroep Friesland komt in januari 2012 met de eerste berichten over een angstcultuur bij de sportclub. En er zou sprake wezen van intimidatie. Meesken als Maarten de Jong en Gerald Sibon doggen haar een verhaal. Maar nevens de Raad van Commissarissen is er niet aan de hoorn. De ondernemingsrie schreeuwt een brief onder de Raad van Commissarissen, maar op een nij bad er niet. De bom barst hielendal door een column van Albert van Kijmpema in de clubkranten van Heerenveen. Daarin wordt erevoorzitter Riemen van der Velde het oppakt. De column is goedkat, door de directie en de Raad van Commissarissen. Riemen van der Velde leidt zijn functie del. En even later zezen de supportersverenigings VNVN en Nieuw-Noord het vertrouwen op. In de volsluine directie en in de Raad van Commissarissen. En die groep wordt grutter. Sponsors en de vrijwilligersorganisatie Actie Zoon 60 komen er ook bij. Liek als de klachtencommissie van Heerenveen. Die zei dat 80% van het personeel geen vertrouwen meer had. De Raad van Commissarissen zei het namens Wiener de Jong dat ze nog altijd 100% achter de directie stenen. Toch komt er een onafhankelijk onderzoek. Het stiftingsbestuur wil het uitvieren litten door Paul Nobelen. Later wordt het uitbreiden met Jos Vaassen en burgemeester Tjeerd van der Swan van Heerenveen. Of dat onderzoek er nog altijd komt, is nog maar de vraag. Maar hoe het is, zonder de onwijzigheid van Robert Veenstra zelfs, bekendmaken dat Veenstra net langer voorzitter is van Sportclub Heerenveen. In de studio is collega Rolf de Vries ons coach. Rolf, hoe verrassend is dit nieuws dan, Joert, toch nog?
Nou ja, als je dat nice dan familie binnenkrijgt, dan verrast het je dan toch nog vol. Want het is toch wel een beetje blikken dat hij net graag opstappen wil. Netjes in de gigantische druk die er natuurlijk op kwam. Dus zo'n die druk is het geen verrassing. Hè? Supporters, sponsoren, personeel, vrijwilligers, ze wonen al jaar dat is een man opstappen zoeken. Dus op dat moment is het net echt verrassend dat Robert Veenstra opstapt. Maar je denkt er dan, smiddags als je het jij dat toch wel even van, hey Frek, hij stapt op. Ja, die schrikken dan toch eventjes, als watcher steeds maar even. Nou ja, het verrast je wel het nice dat hij dan uiteindelijk dan toch kenbaar maakt. Omdat hij heel iets als strijdbaar wie, dat hij zei van er neert onder hand. En ik omdat hij van commissarissen continu zei had van ja, wij staan volslijn achter de directievoorzitter. Ja, praten we dadelijk verder, Roelof. Ik praat Jedder van u met de Jeddere trainer van Sport op Heerenveen. Dat is Foppe de Haan. Hoe het voortje dus van Robert Veenstra. Ik ben in Utrecht en ik kreeg bellen toen een journalist. Die zei, heb je het al gehoord? Weer een Nederlandse en een Hollandse journalist dus. Ja. Ik zei, nee jong, ik weet van niks. Nou ja, Robert Veenstra stapt op. Ik zei, zo, dat had ik niet gedacht. Nee, je niet net dacht? Nee, ik net dacht, nee. Waarom net? Wie is zoveel kritiek op die man? Ja, maar dat is ik zo. Maar het weer was dat de raad van commissarissen en het stichtingbestuur stond wel stieven achter hem. Nou ja, en dan, dus dan kan je wel heel sterk zien en zeggen van oké, ik blijf zitten. Nou, en die indruk zie ik steeds. Maar goed, blijkbaar Ja. Deze week van mening verhoren. Blijkbaar is die positie ik bij de stichtingsbestuur en de raad van commissarissen net zo sterk. Is dit op zelfs goed nieuws voor Sport op Heerenveen dat Robert Veenstra opstapt? Nou ja, het maakt het wel een stuk rustiger. Dat is helder. Want hier binnen alle geledingen van de club een hele hoop weerstand. En dat maakt het, dus die weerstand is een oplast, zoals ze kennen. Maar ja, goed, maar er komt nog een onderzoek en het onderzoek moet ik teruggaan. Maar daar moet eigenlijk uitkomen van wat de wij voor de toekomst is. Nou ja, en dus moet dat gewoon teruggaan. Ja, nog een week heel in de publiciteit ik onjong dat de positie van Veenstra eigenlijk net meer houdbaar weer, dat hij voort moest. Hij had het gevoel dat je een beetje in die zin je zin wat kregen hebben? Oh, dat weet ik net. Ik kan gewoon zijn wat ik vond en of ik nou mijn zin daarin gekregen heb. Ik vind het wel verstandig dat het die had. Hè, want daarmee voorkomt dat ik een hele hoop gedocht. En ik denk dat gewoon verstandig is. Ja. Maar ik heb hier mijne maar ik niet zin krijgen. Het gaat erom dat het met de club weer goed gaat. Want dat is het allerbelangrijkste. Ja. Dit is op zichzelf dus goed nieuws voor Sport op Heerenveen. Nou, het begin van goed nieuws, zou ik zeggen. Hè? Het begin van goed nieuws. Dat is mooi. Ja. Foppe de Haan, Tieke Tank even een telefoon komen wonen. Ja, Foppe de Haan, dus Jedder van de Joen. Roelof, de het nog hield door Robert Veenstra. Wat is nou de essentie van de kritiek op die bestuursvoorzitter? Nou, Foppe de Haan zei het ik al. Er gaat een zucht van opluchting terug het bedrijf heen. En dat had dus benamd te krijgen met het intimideren van Robert Veenstra. En ik het karakter van hem. Mensen kon net met hem oerwijs. Hij zorgde ervoor dat hij een heel soort mensen zien hem kreeg. In steeds van Forum. Dat zei hij toen hij ontrainde waar ik ben een man van het verbinden. Maar in alle geledingen, zowel sponsoren als supporters als het personeel zelfs. Ja, dat kon net maar hem erin door. Nou, is dat zijn stijl van opereren? Is dat zijn karakter? Wat is dat? Nou, ik denk beide in dit geval. Want ik bij Stenden kennen wij een heel soort verhaal. Wie zien jij de werkjouwer, Stenden Hogeschool hier in Ljouwert. Daar gaan die verhalen wel roen. Dus ik denk ook dat het met name te krijgen had met zijn karakter. En dus tegelijkertijd ik maar zijn manier van het besturen van een bedrijf. Wielst Heerenveen toch echt nog een voetbalclub is. Ja, nou, nog even voor de helderheid. Robert Veenstra wil net reageren. Uiteraard hem bellen. Maar hij nam de telefoon net op. In het Cambuurstadion, in Ljouwert, weer vanmiddag de receptie vanwege het uitskiën van coördinator Veiligheidszaken en Bevellinger van Cambuur. En daar troffen we oud-Heerenveen-voorzitter Riemen van der Velde. En vanzelfs vregen we hem om een reactie. Riemen, mag ik jou wat vragen? Nee, ik ben even bij Kijmpen op visite. Hè? Ja. Je wil het net hoe Veenstra, hè? Nou, ik vind op dit moment dat ik te weinig weet. En ik ga elke keer zin om daar op dit moment iets toe te zetten. Maar wat vind je ervan dat hij nou opstapt is? Dat best krek als een collega van die lessen, die gang ik terug. Hè? Nee, ik ben net van plan om daar iets toe te zetten. Ja, Riemen van der Velde wil duidelijk net reageren. Nee.
Ja, de vraag is nou natuurlijk van hoe gaat het dan verder met die club en begeleid maar dat onderzoek? Ja, dat onderzoek dat komt er nog altijd in. Uitviert toch Paul Nobelen, Jos Vaassen en een beetje als arbiter zit hij erboven de burgemeester van Heerenveen, Van der Swan. Dat onderzoek gaat toch, hebben wij het. Wij contact wel met de woordvoerder van de actiegroep, dat is Jelko van der Wiel. Die zei van dat onderzoek maar echt trok in. Sterker nog, wij hebben altijd een sign. Het concentreert hem net alleen nog maar op Robert Veenstra, maar op de volslijnde directie. Dus ik, commercieel directeur Joost T.P. en technisch directeur Johan Hansma, maar ik de volslijnde rie van commissarissen. De rie van commissarissen hebben wij in contact met hun. Daarvan is Wino de Jong de vastzitter. En die had onjoen dat we op dit moment complete radiostilte wijzen zullen. Dat hebben we al een heel soort jet. Maar dat die ik zijn had van ja, die club natuurlijk vanzelfs wel bestuurd blijven. Ja. Dat Martien wijzen die de leiding daar had. En dus zal dat de rie van commissarissen nou doen. Ja, verwachten ze dat besluit dat er nog meer koppen zullen? Dat onderzoek dat komt ernaast. En dat is maar kijk vanzelfs wat daar uit dat onderzoek aankomen zal. Er wordt een heel veel praten over technisch directeur Johan Hansma, die op dit stuit waan is om de selectie bij Gelijkse te krijgen. Dus die bij van de media een bericht op de website dat iCreme selecteerd werd. Dat werd er vervat weer al helder. Maar daar is op dit stuit een heel bod met dwaande. En dat was zelfs wel belangrijk en net om de schatten. Dus als je dan zegt van door functioneert net maar fot. Dan zwaai je duidelijk voor dat die selectie misschien wat hier ontboren is. En hoe reageert Marco van Basten daar weer op? Komen de man die bij de eerste training? Al die vraagtekens. We wachten je aan. Rolf de Vries, dank voor die komst. Een aantal reportages winnen dat uit het Frieske journaal van de Oude Wieken. Meer nieuws is te vinden op omroepfriesland.nl, maar ook op radio bij Omroep Friesland Actueel. Voor de tijden van dat programma ga naar dezelfde internetsite en klik terug naar radio. Turner Epke Zonderland had snel in Rotterdam zijn rentree maken bij een officiële wedstrijd. Op het Nederlands kampioenschap lei hij gelijk beslag op het goud op de tastelen Brege en Rek. Zonderland had hem nooit de Olympische Spelen vooral dwanden houden met zijn studie en allerhande plichtplegingen. Maar van nu aan leidt de focus weer op het turnen, want Epke had een nieuw doel en dat is de wereldtitel. De tastelfinales binnen op dit Nederlands kampioenschap al ondergong als de Olympisch kampioen Epke Zonderland onkomt bij Ahoy. Voor het eerst toen man turnt hij weer een wedstrijd. En dus is de vraag, hoe fit is Epke? Ik heb net echt een ideale voorbereiding gehad. Nee, is het nog? Ja, ik ken nog wel een paar oefeningen, maar net op dat niveau als Olympische Spelen. Maar dat wordt een voorzichtige oefening? Ja. Een basisoefening? Ja, het is een basisoefening op beide tastanden, op Brege en Rek ook nog op mij. Dus het belangrijkste is dat het gewoon de goed uitziet. Ja, want ik is voor de zonde keer Nederlands kampioen worden op Brege en op Rek. Is dat nog wel iets wat telt? Ja, tuurlijk. Ja, als Olympisch kampioen bent, dan is mijn verwachting natuurlijk dat ik Nederlands kampioen ben. Want doet Epke Zonderland op zo'n augustus in Londen Olympisch kampioen waard, had hij een orenstatus gekregen. De zogenaamde heldenstatus. Alles wat hij nou doet is interessant. Een paar voorbeelden. Epke schenkt een bekertje koffie in. En wij maken een foto. Epke praat met zijn trainer. Wij lezen het vast. En het ultieme fotomoment. Epke liet zijn beelden zien. De oude man had Epke Zonderland hem vooral talijn op zijn studie medicijn. En hij had van zijn coach Daniel Knibbeler alle vrijheid gekregen om mooie dingen te doen. Pas de laatste 2 weken leidt de focus weer wat meer op het turnen. We hebben eigenlijk niet of minimaal voorbereid op deze wedstrijd. Dus we zullen zien wat eruit komt. Ja, aan de andere kant, het staat wel iets wat slordig als je als regerend Olympisch kampioen op Rek, als je hier buiten het podium valt. Zijn niveau is hoe dan ook zodanig dat hij goede kansen maakt om te winnen. Ja. Ja. Dit Nederlands kampioenschap is voor Zonderland een startpunt richting het WK. En dat wordt begin oktober houden in Antwerpen. Na de Frieske, de Nederlandse, de Europese en de Olympische is de vrouwtitel de enige die hij nog net heeft. Maar als je het 10 man lang amper in de trainingshal west hè, en je weet dat het wereldkampioenschap al over 3 maanden is, dan lijkt het dat haast een illusie. Ik zou het heel knap vinden als hij überhaupt in de buurt kan komen van zijn Olympische niveau straks. Want wereldkampioen, datgene wat hij graag wil, dat is in jouw ogen ook wel realistisch? Ik denk dat dat kan, ja. En dan is eindelijk het moment onbrutsen. Het moment dat elke niet op wachten heeft. De rentree van Epke Zonderland.
Als laatste van alle deelnemers komt Epke Zonderland in actie op Brugge. Zonderland is de 6-voudig Nederlands kampioen op dit taststel. En ik nou, maar in rentree liet hij een prima oefening zien. Met een score van 15.500 steekt hij 4 boppen de rest uit. En zo viert hij zijn rentree met een gouden medaille op het onderdeel Brugge. Zelf is Epke Ek zeer content met zijn knappe oefening op dit taststel. Dus het taststel wat ik heel serieus neem voor de komende jaren. Daar hoop ik mijn moeilijkheid om mee te krijgen. Om eigenlijk op wereldniveau mee te kunnen doen. Dus dat viel ik wel heel goed. Dat ik daar maar zo'n korte voorbereiding toch heel goed doorheen kom. En gauw moet de focus dan weer lijn worden op het tweede onderdeel van Epke Zonderland. De rekstok. En ook hier prolongeert hij zijn Nederlandse titel. Het is zijn tweede Nederlandse titel op dit taststel op Riegen en zijn zonde in totaal. En dat wielst Epke Zonderland nog lang net 100% fit is. Nou, iets van 60%. Wel hoe de held. En ik heb het goeie in mijn basisniveau goed kunnen volhouden. En dan merk je gewoon als ik goeie uitrust ben, dan kan ik hartstikke lekker trainen. Maar het is inderdaad meer het programma dat het best wel druk is. Dat ik als het moment dat ik eerst train, dat de vermoeidheid er al wat in zit. Dus ik denk als ik zo meteen de rust heb, dan kan ik meteen al volle meer doen in de trainingen. Nou ja, dan zal mijn conditie snel dan nemen. En ik denk dat ik in no time weer die vluchtelementen bijvoorbeeld weer kan trainen. Dus, dat mag ik, want dat was roodkampioen worden. Precies, en dan sta je man. Dus dan moest die eerste man is echt nodig om die elementen los heel vaak te doen. En eigenlijk was de laatste 2 man heel veel oefeningen draaien. Dus ik heb net tijd om te verliezen mee. Nee. De datum zo'n augustus 2012 zal Epke neerweer verjitten. En hij hoopt het nou dat 6 oktober 2013 erbij komt, want dan is de WK-finale in Antwerpen. Een reportage uit Boppenslag wie dat. Het sportprogramma van Omroep Friesland. Allemaal die te zien naar Joet en Heer. It's been a long time since I saw your face. You were mine, but now just a lost trace. I chose my own path, but wondering why. Maybe we could give it a new try. I still miss you, baby. Our love was amazing, and every day I am wondering what it could have been. We only have memories. I wanna make some new stories. No thinking, no wishing, or longing for our happy end. But what if there is some moment you're showing up in my mind? I remember good things we've left behind, but this was not the right story for us. We've tried enough. Do you still miss me, baby? You think our love was amazing? Will there be days that you're wondering what it could have been? We only have memories. I wanna make some new stories. No thinking or wishing or longing for our happy end. But what if there is? I'm sure I will meet you once again. There's a chance we are not just friends. I want you to love me
sjoggen naar deze week met de beste en meest opvallende reportages van de Oranje Wieken. Wil je weten wat er nog meer te jaren en te zien is bij Omroep Friesland? Houd dan ook uw Twitter in de gaten. Omroep Friesland Radio draait geregeld muziek, veskes van Alex Ruka. Hij studeerde als psycholoog, maar ging in C. En door de dessie nog van hier, vond hij zijn bestemming in de muziek. Alve albums en 2 editions verder staat er dit hier voor het eerst op oerrol. Het leven lid groeien achter, ik bij hem. En op zijn nieuwste album, Gegroefd, zongt hij daarover. We lopen langs de straten, door de regen en de kou. Ik kan het niet meer stoppen, dat zoeken naar een vrouw. Wat is nou de diepste groef bij u in het leven? Nou, de diepste groef in mijn leven is 10 jaar terug dat mijn vrouw kwam te overlijden. Als er zoiets in je leven overkomt, dan doet dat zoveel met je dat je eigenlijk het spoor een beetje bijster binnen, kan je wel zeggen. Ja. Hallo, mevrouw, mag ik u wat vragen? Wat is eigenlijk de diepste groef in uw leven? Dat is het verongelukken van mijn broertje op zijn 21-jarige leeftijd. Ja. Soms moet je een lied schrijven voor je vriendin om haar bij je te houden. Dit is zo'n lied. Vol valse beloftes. Nee, ik zal niet meer drinken. In zwijmel verzinken. Althans, niet meer zo lang. Niet meer nachten verdwijnen. Door de stad lopen deinen. Alleen ze nu en dan. Ik ben een jaar of 7 geleden van mijn vriendin weggegaan. Nadat ik meer dan 20 jaar met haar ben geweest. En dat heeft wel de zwaarste groef opgeleverd. Dat je dan afscheid neemt eigenlijk van een hele periode in je leven die heel waardevol is geweest. En dat gaat ook gepaard met schuldgevoel en met gevoelens van verraad. Dat heeft er heel erg diep ingehakt, veel dieper als ik ooit had kunnen vermoeden. En dat is afscheid nemen. Dat is denk ik bij alle mensen wel datgene wat de diepste groef geeft. Zo. Laat me nog schreeuwen, nog één keer schreeuwen, voordat ik achterover val. Het is zo mooi, het is zo vuil, het is zo hard, het is zo zacht. Je springt erop en het gooit je eraf. Laat me nog schreeuwen, nog één keer schreeuwen, voordat ik achterover val. In de modder, in de modder. Een vriend van mij die had een huisje in Achlem, maar er zat eigenlijk nooit iemand. Ik had toen destijds ook wel mijn gitaar zo bij me en daar ben ik ook wel zo flink beginnen te schreeuwen, omdat je daar in de stad kun je niet schreeuwen. Want dan val je mensen lastig, hè? Je buren of zo. Maar daar in dat huisje kon ik echt gaan schreeuwen. De tijd veegt me weg als een vlek van de muur. En ik denk dat daar ook wel ontdekt heb. Want ik schreef wel liedjes, maar dat waren van die mompelliedjes, weet je wel. Van die hele ingehouden mompelliedjes. Ik durfde eigenlijk niet goed te zingen. Ik was te bang voor, zo te verlegen. En daar in Achlem kon het me geen zak schelen, want niemand hoorde mij. En toen heb ik eigenlijk geleerd om hard te zingen. Dat nog niet eens echt hard is bij mij. Maar om meer energie erachter te worden. Ja, dat zingen dat maakt het draaglijk. Op het moment dat je het kunt uiten, dat je het kunt sublimeren, zoals ze dat noemen in de psychologie. Hè? Je kunt van je ellende, van je verdriet of van je tekorten iets moois maken of iets waardevols maken. Op dat moment is er ook sprake van een zekere troost. Hè? En dat het zin heeft gehad, of zo, dat het betekenis heeft. Voordat ik achterover val, in de modder. Arjen Bok komt van Haas en gitarist Maarten Kooijman had zijn jeugd in Drachten wennen. Tegeer met Jeroen Klein en Diets Dijkstra wien ze nog heel bekend onder de naam Johan. Alex Ruka gaat komend theaterseizoen met zijn deels Frieske begeleidingsband werd de theater zien. Ontzaf hier het oerzocht maar de leukste en beste reportages van de Oranje Wieken. Na je weken ben we er weer. Ontan.